we zijn. Ik lees iemand op de punt van de boot anders. Wat zeg je nou? Waar moeten we heen? Nou, waar moeten ze heen? Waar kwamen de bieten vandaan? Daar toch? Dus mag ik nog grote applaus, dames en heren, voor onze kinderburgemeester. Ja! Misschien is het goed om even dat al goed aan Sinterklaas door te geven, hè? Dus nog een keer zetten. Dan gaan we altijd even boven naar het bordes van het stadhuis. Daarboven is ook uw slaapkamer. Die is weer door onze bewoners prachtig ingericht. Dus u zult het weer fijn hebben bij ons. Oh nee, dankjewel. Pas nou op, pas nou! We zijn de pepernotenmachine kwijt. Ik vind het heel gezellig en dat we allemaal met elkaar, de kinderen en zo bij elkaar zitten. Dus ik vind het gezellig. En jij? Ik vind het wel leuk dat we altijd van die cadeautjes krijgen en vooral pakjesavond. Ik vind het ook gezellig, maar ook andere zaken. Je bent al een vriend van me, Koen? Ja, wie zit eigenlijk bij op school, behalve hij zit net op de school. En je stoort bij school zijn? Ja, van mijn broer. Ga door! Ja, haar moeder en haar zus hebben ons gesminkt. Nee. Ja. En vind je hem ook gezellig? Ja, wel. Ja. En game jullie de school zijn? Ja. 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 Sinterklaas. Altijd lastig in, daar zie ik Sinterklaas aan de burgemeester al. En we hebben hier een grote puinhoop. Het is één grote chaos. Wat moeten we hier doen? Oh, wat goed zeg, wat goed zeg. Sinterklaas, ik loop en wandel naar u toe, Sinterklaas. Sinterklaas, eindelijk mag ik u de hand even schudden. Welkom. Ja, dankjewel, Kerel, dankjewel. Blij dat jij er ook weer bent. Als het maar geen zakje zout is of de roe. Nou, jullie zijn wel heel erg lief geweest, toch? Ja. Jawel. Verrassend dichtbij. RTV en